Al 5 generaties lang maakte Oud Beersel haar oude kriek op traditionele wijze. Als basis hiervoor wordt de lambiek gebruikt die op houten vaten rijpt. De Oude Kriek Oud Beersel is een natuurlijk lambiekbier waaraan enkel echte krieken worden toegevoegd. De krieken met pit worden toegevoegd aan de lambiek waarna ze vergisten tot kriekenlambiek. Na een verdere vergisting op fles wordt deze kriekenlambiek een oude kriek genoemd. 1 liter oude kriek, oud beersel, bevat maar liefst 400 gram zure krieken, waardoor de oude kriek een heel fruitige dronk heeft. Oude kriek is een Europees beschermd bier. De traditie wil dat een glas oude kriek gedigusteerd wordt met een belegde boterham met platte kaas, radijzen en pijpajuintjes.